van de mini-abonnementjes voor de Champions League. En dan in de volgende fase ook voor de play-off 1. En wat doe je zoal als je een hele dag en nacht lang moet ADT iets te doen? Als ik op werk moet maken, is een goed moment, dan doe ik wel van de Het is niet dat ze met z'n duizenden zijn, maar er zijn wel heldere regels. Kijk aan, een Bedden of een tent hebben ze allemaal wel mee, al was het maar de vorm. Ik denk niet dat in het staat, maar ja. Ik zal zorgen voor de agent, want de gloednieuwe Gilamco Arena zal ook moeten aangepast worden aan de hoge eisen van de UEFA. Patiënten, vele buitenlandse journalisten en commentatoren die meereizen met de Champions League zonder problemen een plaats kunnen geven. De derde ronde na winst tegen de Britse Bayern Brody. Het werd 7-6 en 2 keer 6-1. Vanuit is dus goed op dreef. Ook Novak Djokovic staat dan in de derde ronde. Hij had aan 3 korte sets genoeg om Finn Nieminen uit te schakelen. Djokovic is de titelverdediger op Wimbledon. En Maria Sharapova gunde de Nederlandse hoogtekamp amper 4 spelletjes. De Russin jaagt